Ben jij een museumliefhebber? Ja, zo ben ik ook begonnen. Door naar Parijs te gaan en te denken... Oh. Werk in je leven wat je zelf uitkiest, kan je kleur maken. En juist daarom is het zo belangrijk dat we ook de lokale kunstenaars steunen, naar mijn idee. Want het gaat niet alleen maar over de grote jongens. Het gaat juist ook over het lokale talent. Een tentoonstelling zoals deze hier in Almelo is voor mij dan ook super belangrijk. En ik vind het ook heel fijn dat ik daar op deze manier een kleine bijdrage aan kan leveren. Vroeger werd ik verliefd op gips. Dat snapte niemand. Maar ik dacht, daar moet ik iets mee. Dus die techniek van dat vormen met klei en dan afgieten in gips, dat sprak mij in het begin het meeste aan. Maar daarna komt ook het schilderen op de proppen. En dat is dan een feestje, omdat je dan even niet die techniek weer hoeft, want dat is veel. Dat maakt het ook wel eens dat ik te moe van word. Is dat spannend of vind je dat wel interessant? Nou, dat is wel heel warm. Want dan krijgen we ook goede gesprekken naar de hand. En dan zijn het ook echte vrienden die snappen hoe mijn hoofd soms op hol gaat of zo. Dus dat is heel leuk dat ze er zijn. Ik ben niet iemand die veel exposeert, dus dat is altijd een kick. Die oude abstracte werken. Dat is voor mij ook een openbaring hoe dat hier hangt. Bij mij staat het in het atelier, in de opslag. En dan in geen 20 jaar tevoorschijn gehaald. Dus het is weer een nieuwe kennismaking. Dat is zeker bijzonder, want ik had nooit verwacht dat het hier nog zou hangen. Ik zag het uiteindelijk vernietigd worden. En bij de grofvuil terechtkomen, bij wijze van spreken. Nooit meer overwegen om weg te gooien. Ik heb er nu zelf ook plotseling weer een nieuwe waardering voor. Ja, dat is een vorm die geïnspireerd is op een vorm die ik in Nieuw-Zeeland vond in een rivier. En daar heb ik foto's van gemaakt en mee naar huis genomen en ook in gedachten natuurlijk. En daar heb ik deze vorm, zeg maar, die is daar uitgekomen. De meeste kunstenaars in hout die gaan uit van een massieve vorm, hout, een boomstam, en maken daar dan een beeld uit. Bij mij is het eigenlijk andersom. Ik bouw de vorm op uit platen, uit stukjes multiplex. En die lijm ik aan elkaar vast. En dan ga ik daarna de vorm glad maken. Dus dat is eigenlijk omgekeerd. Ik bouw eerst voordat ik voordat ik ga afwerken. In letterlijk werken kan het misschien in 2 weken klaar zijn. Maar dat kan nooit in werkelijkheid. Want er zijn zoveel stappen tussendoor dat je ook tijd nodig hebt om voor na te denken. Dat gaat in meerdere weken in zitten. Ja. Ik ben echt een Almeloos kunstenaar. Al 40 jaar wonen we hier, dus ik vind het wel leuk dat je op deze manier erkenning krijgt als kunstenaar in Almelo. Ja, vind ik heel mooi. Dankjewel.